Rijka! Hier kom! Nu! Nee hoor. Nou, lieve vrienden, dan zien jullie het ook weer even dat stoute hezen. En dat Alwin wel luistert. Maar ik ruim jullie de rest dan op bij hezen, want ik moet dat ook precies krijgen. En dat komt wat leuks aan. Oh, dat was nu voorbij hoor, ik kom er niet op. Nee, echt niet. Zo, lieve vrienden, welkom weer bij een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. Ja, daar zijn jullie gewoon weer bij aanbeland en het is prachtig mooi weer. Het zonnetje schijnt, de lucht is blauw, wat willen we nog meer? Wat ik wil, nou, dat we met de meisjes lekker naar de dijk. En dan hoop ik dat Elwing het water in kan. Ik weet niet of het hoog of laag is, dat weet ik helemaal niet. En ja, wie een kuil graaft voor een ander valt er zelf meestal in, hè, zeggen ze. Nou, ik hoop dat meneer Marcel er met zijn neus erin valt. En ik ben eigenlijk al nieuwsgierig hoeveel achternamen meneer Marcel wel niet heeft. Ja, ik kreeg een brief. Ja, alweer. Ja, alweer. Met weer een andere achternaam. Nou, hoeveel heb ik er geteld? Ik ga ze weer opnieuw tellen. Komt goed. Even koekeloeren. Waar had ik dat staan? 1, 2, 3, 4. 4 namen. Hoe doet hij dat? Hij heeft 4 achternamen. Ik heb er eigenlijk maar 2 in principe. Meisjesnaam De Jong. Maar ook mijn mansnaam. Luisterburg. Dus ja. En dat hebben we aan elkaar gekoppeld, dus nou is Luisterburg De Jong. Ja, dat mocht, dat mag tegenwoordig. Als je getrouwen mag je beide namen behouden en aan elkaar koppelen, dus ja. Maar hij, ik weet het niet. Dit heb ik nog nooit geweten dat dat mag. Nee. Dus hij verzint er maar wat op los. Ja, het is ook nog een rekening. Nou denk je dat ik die ga betalen? Nu niet, dan niet, nooit niet. Nee. Het is niet aan mij geadresseerd. Ja, wel mijn adres, maar niet mijn naam. Dus ik hoef niets te betalen. Hij is hier niet woonachtig. Niks. Nee. Dus ja, lekker belangrijk. Hij gaat maar zijn gangetje. Hij wordt vanzelf al gesnapt. Maar ja, in ieder geval, het komt allemaal goed. Ik ga met de meisjes lekker eventjes lopen. Er is trouwens vandaag, wat voor dag is vandaag? Het is woensdag, de 16e augustus. En we leven alweer om 14:38 uur, dus het is nog laat ook. Maar ja, ik heb moeten schrobben boven, want er was weer van alles en nog wat gebeurd. En ik heb ook kandels, een etensbak en alles. En dat onderblad wat ik erbij heb. Ik helemaal staan te schrobben en te doen. Dus ja, ik ben even een best tijdje bezig geweest. En dan ben je ook aan het marsen. Dus de vloer moet ook weer even schoon. Dus dat heb ik allemaal gedaan. En ja, we gaan er nou lekker er tegenaan. Nee, we gaan lekker even lopen naar de dijk. Moet je zwemmen? Moet jij zwemmen? Ja, hè? Jij wilt wel zwemmen, hè? Ja, ik denk het wel. Al is maar even met de pootjes erin. Als het al te hoog is. Hé? Ja, want als het al te hoog is, ja, dan doet ze het zelf niet. Dat hebben jullie gisteren gezien, hè? En het was ook te ruw gisteren voor haar. Dus ja. Dus, maar in ieder geval, wij gaan er lekker van genieten. Ik zeg gewoon, geniet een beetje met ons mee. Kijk uit!
Hilco, wat ga je doen? Kom. Het is lekker hier. En dan gaat ze weer naar beneden toe. Ja, ja. Waar zijn jullie nou? Zijn ze zelf in? Even weer uitzoomen. Rijka, kom! Door mijn scherm zie ik Rijka niet. Elwing wel, maar... Ja, nou zie ik haar. Nou, we zijn bij de trap aanbeland, dus ik ga zitten. Dan hoop ik dat ze weer terugkomen. Dan doe ik mijn bellen weer niet. Ik zal even gaan schreeuwen, mensen. Rijka! Elwing! Kom! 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 Rijka! Kom! Rijka! Oost-Indisch doof. Oost-Indisch doof. Rijka! Rijka! Nu! Nee hoor. Nou, lieve vrienden, dan zien jullie het ook weer eens even dat ze stout kan wezen.
En dat Elwing wel luistert. Maar ik ruim jullie weer even op bij deze, want ik moet het toch weer terug zien te krijgen. Kent ze eindelijk weer. Dankzij Elwing, want die heeft Rijka maar even opgehaald op haar manier. En toen kwam ze wel aangerend op een gegeven moment. Maar ja, ze moet wel luisteren. En dat deed Elwing. Wel, die kwam dat ze me hoorde, maar Rijka niet. Ja, en dan heb je water in je bekje gehad, denk ik, hè? En dan krijg je last van je buikje, hè? Ja, gaat bij jou altijd heel snel. En dan komt het leuks aan. Oh, dat was niet voorbij, hoor. Ik kom er niet op. Nee, ach, nee. Oh, dat ben ik zelf. Ah! Hallo. Maar ook is de Texas boot binnengekomen. Ja. En wij gaan weer die kant op. Er komen ook fietsen in en weer aan. Het is druk. Maar in ieder geval, wij gaan die kant weer op en weer richting huis. Want ik heb meer te doen dan niks. Ja. Ik was gisteren met een vlog, ja die heb ik geloof ik wel afgemaakt, ik weet het niet eens meer. Maar ik wil weer een vlog in elkaar zetten en ik wil een bakje koffie. Ja, ook dat. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet ze en geniet een beetje mee. Zo, lieve vrienden, we zijn weer thuis. Ja, en ik heb geprobeerd Karin ook eventjes te bereiken, maar die neemt niet op. En die kijkt niet op wat ik heb, dus ik denk, dat is misschien licht te slapen of dat de hardtop is of weet ik veel wat. Ja, nou ja, en jullie weten het, Rijka heeft even niet willen luisteren, maar na die tijd weer wel. En ik kreeg vanuit een auto vandaan van een jonge man met een kleurtje. Een mooi kleurtje trouwens. Ja, het was nog een jonge man. Ja. Ik kreeg een compliment dat ik mooie honden had. Nou, dankjewel, dat vind ik lief, ja? Ja. Dat, ja, dat doet je toch weer goed als baarzinnetje zijnde, om dat te horen. Dus ja, helemaal geweldig. En ik kwam nog iemand tegen die mij een schop na heeft gegeven, maar er kon zomaar een gedag af. Ja, er waren een heleboel mensen op een fiets met van die mandjes en een kooitje eroverheen waar hondjes in zitten. Mijn meisjes, die hielden lekker rustig. Die liepen lekker naast me. Ik had ze wel kort, omdat daar ook auto's rijden, et cetera. Dus we moeten ze kort houden. En zij kwam met twee keffertjes aan. En die ging maar tekeer, en die ging maar tekeer. Dus die andere hondjes waren ook van die kleine keffertjes. Die ging ook tekeer. Daar zegt ze wat van tegen die hondjes. Ik denk, hallo, kijk naar je eigen hondjes. Maar ik hield me rustig, ik zei er wel gedacht van hoi. En mijn meisjes, die hielden gewoon stil, die negeerden. Hele nikmakie, al die hondjes. Toppie, dat is geweldig. Ja, en mijn water heeft gekookt, dus tijd voor koffie. En er is er eentje die wilt naar buiten. Dat is meneertje Kandel. Nou, daar gaan we ook gewoon naartoe, maar eerst even water op mijn koffie doen. En meneer heeft al snoepjes gehad, dus ja, dan mag je naar buiten, ja. Ja, goed zo, kind. Moet ik er wel bij kunnen, hè? Ja. En die ook. En ik draai hem even om. Ja, dan moet ik even de hendel pakken. Zo, goed zo. Oh, lekker even dat windje. Ja. Geweldig. Dus ja, dat dus. En nou ja, verder is helemaal geweldig. Ik ben er blij mee als je zoiets te horen krijgt. Ja, ben ik daar blij mee. Toch? Of niet dood? Ja, nog eentje verder. Zo. Dus ja, daar ben ik gewoon helemaal blij mee. Moet kunnen. Ja, toch. Nou, een bakje koffie. Lekker, lekker, lekker.
En ik heb een bonbon bij mijn bureau liggen. Ook helemaal geweldig. Ja. Zo dan. Ja. En ik moet erachter zien te komen wie mij geholpen heeft bij het politiebureau. En wanneer ik daar eigenlijk was, dat weet ik ook niet eens niet meer. Maar ik moet dat even zien te op te zoeken op mijn Gmail. Ja, want ik moet die vrouw hebben, want ik had een vrouw, maar die moet ik even hebben, want ze kan nog iets aanvullen. Ja. Van meneer heeft nog een naam. Nou heeft hij er 4. Hoe vervel je het? Allemaal papiertjes even opruimen. Maar in ieder geval, ik ga aan het werk. Mijn excuus, het is lekker. Moet ik kunnen. En ik zie een dotje haar op de grond leggen. En nog eentje. En die dotjes haar komen van Rijk af. Ja. Dus, lieve vrienden, geniet ze. En geniet gewoon weer een beetje mee. Ja, lieve vrienden, we zijn weer thuis. Ja, die meiden waren thuis. Maar ik ben net thuis. Ja. Ik ben dus met Karin eventjes gezellig door de stad heen geweest. Want zij had een medicatie nodig, maar ik had ook wat nodig. Ja, onder andere een nieuwe make-up, dingetjes. Maar de verpakking is veranderd en ook de lengte. De verpakking is niet meer vierkant, maar langwerpig. En de doekjes schijnen ook goed te zijn, dus ja, we wachten het af. Maar ik heb nog wat gekocht voor de meisjes. Ja, hebben ze er allebei 2. Ah, wat is dat? Wat is dat? Ah, wat denk je wat dat is? Rijka, wat is dat? Oh, ja, maar ik moet het eerst nu leggen. En dan ga ik eerst hem even zo, ja. En dan moet ik eerst dit eraf zien te krijgen. Ja, ook dat moet. Ja, ga eens op de bank. Hup, op de bank. Ga eens op de bank, Elwin. Elwin. Ga eens op de bank. Ga eens op de bank. Luisteren. Zo. Alle kleine beetjes komen langzaam. En dan moet ik de schaar geloof ik hebben. Nee, niet. Het blijft allemaal aan mij plakken. En dat hoeft nou ook weer niet. Een krokandelmekker. Maar ik moet eerst dit zakje open zien te krijgen. Ja. Ja, komt u maar. Ja. Ga eens op de bank, ga eens op de bank, ga eens op de bank. Oh, wat is dat? Oei, oei, oei. Die neemt het vaak mee naar de bank. Naar de mand bedoel ik. Zo, deze kan ook weer dicht. Ja, zit een dingetje aan. En nou wil ik even naar binnen. Nou wil er een naar binnen. Ja. Ja, dat is meneertje Kalm, maar die komt er niet uit, want die komt nou net pas binnen. Ja, die is de hele middag buiten geweest. Ja, die is de hele middag buiten geweest. Hé, ja nou? Ja. Dus ja, dat dus. Die had ik al klaarstaan. Die moet ik nog als zo de wiedewaar verder in elkaar zetten. En ik moet er nog eentje maken. Ja, deze was ik gisteren mee bezig, maar ik was te moe. Hier moet nou enkel nog muziek onder en switchen. En dan kan ik hem dus renderen en enzovoort. En dan kan hij naar YouTube toe. Dus het komt helemaal goed. Dan moet ik op mijn staart denken. Ja,
Maar ik ga even een bakje koffie maken. Dat wil ik eerst. Dus lieve vrienden, geniet van jullie avond. En moeten jullie nog eten zoals ik, dan zeg ik smakelijk eten, bon appetit. En anders mag het wel bekomen. En een hele fijne, liefdevolle avond gewenst namens Rijka en Elwing. En natuurlijk mezelf, ja, maar haar, ja, dat zit nog perfect. Dus ja, helemaal geweldig. Gezellig, lieve vrienden, tot later. Ja, lieve vrienden, ik denk dat jullie het allicht al wel zien. Ook dat had ik nieuw gekocht, maar was het stuk van. Een kettingje was bij één oogje weg. En probeerde dan met te maken met die kippige ogen van mij. Maar ik heb het voor elkaar gekregen dankzij het derde handje van mijn mannetje die nog had staan in de schuur. En ik ben hem nou ook langzamerhand aan het demonteren om uit elkaar te krijgen en in de cola te leggen, want hij zit onder de roest. Nee, maakt niet uit. Probeer gewoon schoon te krijgen, ja. En het is wel makkelijk een derde handje. Ja, als je een derde hand mixt, is zo'n dingetje wel makkelijk. Ja. Ik ga nou, tenminste, er is nou een video bezig aan het uploaden op YouTube. Die komt overmorgen online. Ik ga met mijn hondjes lopen, daarna ga ik eten. En daarna hoop ik nog een vlog te maken. Dus ja, zo niet, hebben we pech. Ja, want ik heb nog meer dingen wat ik eigenlijk wil. En desnoods laat ik dat en dan ga ik met die andere dingen verder, wat ook terzijde tijd een vlog wordt. Want dat wil ik ook toch wel voor elkaar zien te krijgen. Ja. Voor nu zeg ik smakelijk eten, bon appetit of mag het wel bekomen. En een hele fijne, liefdevolle avond gewenst. En tot later. Zo, lieve vrienden, ja, het is inmiddels 2:54. Ik ben back af. Ik heb niet een tweede vlog gemaakt, want ik was er niet toe in staat. Ook heb ik eigenlijk niks op Facebook gedaan dan enkel 2 personen even beantwoord wat ik ook beloofd had. En belofte maakt schuld, dus dat moet je doen. Voor de rest heb ik het allemaal, bekijk het maar. Ik ga naar mijn bed, ik ga eerst de poort even op slot doen, want dat ben ik vergeten. En dan gaan we naar bedje toe. Ik laat gelijk de meisjes nog even weer voor een laatste platje nog even in de tuin. En dan gaan we lekker naar bed. Dus lieve vrienden, ik zeg welterusten. Slaap lekker met mooie dromen. En uiteraard allemaal gezond weer uit je bed zien te komen. En jullie weten het allemaal, God die houdt over ons allemaal de wacht. En ik zeg gewoon graag tot aan de andere kant van de nacht. Doei doei!